Spidey en Daisy. Hey. Oh, Piet. Hi. Hi. Het is warm, joh. Yes, it's very hot. Yes. Shall I talk English? Nee, ik kan dat niet. No, you don't have to talk English. Wat heb je hier It's al? hot, it's sunny. Hey, Wat? daar. Op haar hoofd. Ja, het is steeds wat jokte. It's a bit itchy. We're at the vet. Dierenkliniek Wolvenga. Dierenkliniek Wolvenga. To check Unique again. Because the last weeks, months, we treated her tendons. And now we check it again. And now there's a mower making a lot of noise. But we have to wait to the... Jezus, ik kan niks van meter Engels. The vet is coming. Oh, sorry, ik ben even druk aan het Mathilde is aan het appen. Is apping. But this morning I didn't have the time to film. So we put her on the trailer and now we're waiting. Oké, Max en eraf. Ik heb geen idee, maar ziet het er goed uit? Ja, tot nu toe ziet het er heel stabiel uit. Kijk, zijn pace wordt nooit helemaal normaal. En ik blijf gewoon mooi die vezelpatronen terugzien, zeg maar. Ja, Dus dat is gewoon super. mooi. Wat is zo'n zwarte stip aan de zijkant? Is dat een ader? Bloedvat. Ja. Ja, hè? Ja. Zie je, hebt hier allemaal bloedvaten Ja. lopen. Hier zit een stukje schede, karpaalschede. Oké. Ja.
Want dit ziet er ook netjes uit. Mooi. Dus ja, ik denk dat we gewoon ja, niks moeten doen nu. Mathilde, Ik ben er. wat zou je zo? Nou, dit is vet handig. Tje, dit klingelt net, want dit... En wij hadden net... Bliksem. Hey, wacht. Nou, dat is wel goed. Goed idee. Maar, uniek is gewoon weer goedkeurd. Haar pees is oer. En Sorry. haar pees is wat beter. En ik praat weer Fries. Oh, uniek, we kiezen hem in. Ze willen weer heen. Nee, ze wil weer eraan, niet waar. Ja, Het is die wacht. dus wij zijn blij. Even lekker douchen. Oeps. Hey Raisi. Oh, Raisi. Is dat mem? En uniek. Mooi vonden. En heel veel hinders. Oh, ja. Oh. Waar is het hinder? Oh. Hey Yveske. Boven is ik wel heel schattig bloemke. Hij is echt grut vergeleken woende. Hoe heet ze, Yveske? Mario, Spidey, Daisy. Hey. Peach. Glendy. Doe maar. Nou, dan stop ik, dus dan zal hij wel weer gaan draven. Oh nee. Oh. Yveske. Kiki. Hey Yveske.
Het is al op, hé. Wunder. Hey. Hallo. Hey. Wat is dat? Doe maar. Wat is dat? Hey, Wunder. Rijntje. Uniek daarachter. Sally. En korallen.